Traditioneel had Sander uit Zwijgerbosch zijn tuin weer omtoveren. Maar dit hier geen kriesverlichting. Nee, hij pakt het oors aan. Er zit nou een echte racebaan in de tuin. We in het thema. En daar hebben we eigenlijk een beetje aan horen. Het is eigenlijk wel mooi dat mensen mijn baan wonen. En vooral wat is het mooiste, dat de band er ook in belutsen binnen. Het hier had 100 jaar dat we even te jassen. En ja, dat is ook wel eens 100 jaar te heiden, maar ja, Zwijgerbosch gaat er ook nog een beetje bij. Ja. Mijn dat vinden we. En daar hebben we wat met dingen. Ja, het is heel leuk, maar het is toch wel oorzakscircuit. Is onze queen, wat voor zin? Weer het leuker of weer minder leuk? Toch minder leuk omdat we minder zitten doen en mochten en minder plat. Ja, dat is weer natuurlijk gewoon door de waaien. Ja. Ja, maar ik was leuk voor de variatie, toch? Zeker, dat wordt. Ja, hoe hard ging je ongeveer? Op circuit om de 80. Ja, en hier? Of 40 of zo. Ben je er ook wel plan van, nou, bijvoorbeeld met de Krie? Haha, jongen, dan wordt het wel heel hard voor u. Eerst het maar zijn op Roemie. Ja, eerst even over een show afjellen. Als je bedankt zijn we wel, maar eerst zei je nooit meer. Nee, tot december. Niet tot december, jongen.